Dag dames en heren, welkom bij de sport van TV West. 17 oktober is het vandaag en het blijft lachen bij ADO Den Haag. Want opnieuw konden er 3 punten worden bijgeschreven. ADO Den Haag won de thuiswedstrijd tegen Excelsior met 2-1. Eerst was er nog een achterstand voor ADO, toen Vinken in de eerste helft een penalty benutte. En toen kwam de tweede helft. Daarin gebeurde behoorlijk wat. Allereerst de gelijkmaker van Kubik. Toen waren er 2 rode kaarten voor Excelsior-spelers. ADO dus tegen 9 man. Het bleef een beetje lastig. Uiteindelijk in de slotminuut Bulikin die de 3 punten naar ADO schoot, om het zo maar te zeggen. Een overwinning dus. En verslaggever Erik Kooijman praat na met Jens Toornstra en invaller Ricky van den Berg. Een bar slechte wedstrijd, denk ik. En dan op deze manier winnen, ja, dat is prettig. Ja, want het was inderdaad wat je zegt, een slechte wedstrijd. Waar lag dat volgens jou aan? Was Excelsior goed? Nee, zeker niet. Excelsior kwam hier denk ik niet om te winnen. En wij hebben gewoon het baltempo, zeker in de eerste helft, was nog gewoon veel te laag. En ik bedoel, als je tegen dit soort wedstrijdploegen moet je hoog tempo spelen. Maar dan moet je ook durven mensen over te slaan en dan moet je tussen de linies door durven te prikken. En dat hebben we veel te weinig gedaan en in de eerste helft zeker. Wat vond je van Excelsior? Want ik zag wel dat jullie moeite hadden om die lekkere combinaties door te voeren. Ja, dat klopt. Ik zelf vond ze een beetje angstig spelen, een beetje heel erg teruggetrokken. Dus ja, dan is het moeilijk om sowieso op hun helft te combineren. Maar het ging ook moeizaam. Ik denk dat iedereen dat gezien heeft. Maar tweede helft kom je tegen 9 man. Ik denk dat we genoeg geduld hebben gehouden en uiteindelijk valt hij er toch in. Ik heb heel vaak dit soort wedstrijden gezien van ADO die gek waren. En uiteindelijk verloor ADO dan. En nu winnen ze. Daar had ik het net over met iemand anders. En kijk, verleden jaar hadden wij natuurlijk was het dramatisch natuurlijk. Het hele jaar. Maar ja, dan verloor je ook dit soort wedstrijden erbij. Kijk, als je dan bij wijze van spreken verleden jaar zo'n jaar had en je won zulke wedstrijden. Dan kon je vanuit daaruit weer een beetje kracht trekken. Maar ja, dan verloor je ook nog dit wedstrijden. En daardoor werd het dan heel erg moeilijk allemaal. En nu zie je dat iedereen is goed met elkaar. Het is allemaal positief. En iedereen gaat goed met elkaar om. En het is rustig om de club heen. En we werken keihard. En je wint ook dit soort wedstrijden die slecht zijn en die tegen een kut tegenstander. Maar je wint hem wel. En ik denk dat een hele belangrijke stap is. Duidelijke taal van Ricky van den Berg. Overwinning voor ADO. En de ploeg staat 6e. Dat klinkt heel mooi, hè? Met 15 punten uit 9 wedstrijden. Volgende week trouwens een zware kluif voor ADO Den Haag. Dan gaan ze op bezoek bij de regerend landskampioen FC Twente. Ja, lachende gezichten bij ADO. Bij de andere voetbalclub Haaglandia staan die gezichten nou iets minder lachend, om maar niet te zeggen somber. De topklasser uit Rijswijk doet het nog niet helemaal lekker. Ze hebben 9 punten uit 9 wedstrijden, een 14e plaats. En Wim Schaap heeft de machine nog niet draaiende, om het zo maar te zeggen. Vandaag kwam de koploper uit de topklasse op bezoek. Dat is FC Os. En de kenners weten het. FC Os speelde vorig seizoen gewoon nog betaald voetbal in de eerste divisie. Ze leiden 4 met 20 punten en 1 keertje werd er maar verloren. Willem van Zuilen zag de wedstrijd. Haaglandia tegen de koploper FC Os. Prachtig weer, een lekker winterzonnetje. En laten we hopen topvoetbal. Patrick de Grote, keeper van Haaglandia. Haaglandia zonder Van Otterlo die geschorst is. En Nicky Keizer en Escalona zijn geblesseerd. Topos in het oranje. Getraind door ex-ADO-speler Dirk Heesen. Goeie lange bal. Lopez de Brito. Domingos Lopez de Brito. Oh, wat mooi! Dit is voetbal, dit is een goal. Dit is hartstikke goed gedaan. Zeker weten. Uit zijn ooghoek ziet hij hem komen. Van Boshoven. Maakt het dan vervolgens goed af. En staat de ploeg van Wim Schaap op een 1-0 voorsprong. Tegen de koploper uit de zondagtopklasse. Sensoy. Met de voorzet. Daar is de kans, de mogelijkheid. Au! Hens doorgaan, doorvoetballen. Aanval gaat door. Haaglandia, de betere ploeg. Leidt dan ook verdiend met 1-0 in eigen huis tegen Top Os. Ik moet zeggen FC Os, want ze weten de ploeg tegenwoordig. En ze willen heel graag zo snel mogelijk terug naar de eerste divisie. Mikislas. Leeg balletje. Wevers komt niet, die blijft staan en uiteindelijk kan hij zich dan ontfermen over de bal. Jurgen Wevers. Doelman van de Brabanders. Ja, Haaglandia is beter hoor. Hachelijk moment daar. Keeper op de grond. Keeper overeind. Keeper heeft de bal.
Zo gaat dat dus. Jurgen Wevers. Grote sterke kerel. Is iedereen de baas. En gaan we rusten met een 1-0 voorsprong voor Aglandia. Dit is weer goed. Overtreding, voordeelregel toegepast. Goeie lange trap van Sensoy. Lopez de Brito. Lopez de Brito houdt het overzicht. En dat balletje is net, de keeper kan er nog aankomen. Oh, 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 net even te scherp voor Erkan Sensoy. Goeie aanval van Laaglandia. En goed gekiept van Wevers. Nou, ja. De Brabanders krijgen wat meer grip op de wedstrijd. Naarmate de tweede helft vordert. Maar hier is een kans voor de thuisclub om het te beslissen. Boshoven mist, strand op de doelman. Waar die in de eerste helft wel succesvol was. Oh, paniek nu. Aglandia krijgt die bal maar moeilijk weg. Deze is voor Patrick de Groot. Ja, duizend van die ballen kan hij oprapen zo. Simone heeft gepaast. De voorzet. Lastig met een stuit erin. En Valentijn neemt geen risico. En verwerkt het leer tot corner. Komt die bal. Oh, oh, oh. Daar is de gelijkmaker. Jongen, jongen, jongen. Huven scoort vanuit deze corner. De Groot kan er niet bij. En Kuwens kopt hem binnen en is het 1-1. De Brabanders willen meer. Die willen met 3 punten terug naar het zuiden. En Aglandia is de kluts kwijt, de weg kwijt. Heeft het moeilijk, laat ik het zomaar zeggen. Maar hij is betrouwbaar, Patrick de Groot. Komen ze weer hoor, de roodhemden. Is dit een overtreding? Ja, dit is een overtreding. Kafa maakt zich boos, maar krijgt wel de vrije trap tegen. Gevaarlijke situatie. En dan gaat er nog in ook. Oh, oh, oh. Nota bene, de invaller, Coupier. Maakt er 1-2 van. En wordt het stil op Sportpark Irene in Rijswijk. En zo lijkt het erop dat Aglandia de punten laat voor wat het zijn. En laat de punten aan Os. Slotfase als Aglandia aanvalt. En Os kan counteren. Dit is Simone. Simone gaat richting Patrick de Groot in de blessuretijd. Simone. Simone maakt het geweldig af. Kan niet anders zeggen. Hier krijg je geel voor. Maar dat vindt hij niet erg. Hier wachten doet hij uitstekend. Hè? Wachten tot de keeper iets doet. Kafa probeert nog wat. Maar uiteindelijk is het dan 1-3. En zijn de druiven zuur voor de ploeg uit Rijswijk. Top wint. FC Os wint, moet ik zeggen. Ja, geen stuntje dus voor Haaglandia. Ja, het zat er eventjes in. Ook VVSB uit Noordwijk-Rout kwam vandaag in actie. Een uitwedstrijd tegen Hollandia. En VVSB verloor met 1-0. We gaan hockeyen. HGC uit Wassenaar. Misschien weet u het nog, vorig seizoen werden ze knap tweede van Nederland. En dat betekent dan dat je het seizoen erop mee mag doen in de Euro Hockey League. Afgelopen dagen werd in Eindhoven de voorronde, een van de voorrondes, gehouden voor dat Europese toernooi. HGC kwam vandaag in actie voor de laatste wedstrijd in die voorronde. En ze speelden tegen Pembroke Wanderers uit Ierland. En Martijn Katsman zag die wedstrijd. Beide ploegen zijn al zeker van het bereiken van de volgende ronde. Maar HGC wil eerste worden in de pool. Dit de tegenstander, Pembroke Wanderers uit Ierland. Vaste waarde in de Euro Hockey League. Ze doen al voor de derde keer mee. En bereikten steeds de tweede ronde. Van der Linde. Van der Linde gaat de cirkel in. Brasem en de 1-0 voor HGC. 8,5 minuut zijn we bezig en HGC opent te scoren. Via Wouter Brasem. Goed uitgespeeld. Daar komt HGC weer. Van As. En daar de andere Van As met de 2-0. David Van As.
Voorzet van Hiebendaal en de tip in van As. 2-0 voor HGC. Wordt het weer zo'n monster scoren. Gisteren wonnen ze met 9-2 van Sekvoja uit Oekraïne. Weer HGC. Eén richtingsverkeer in die eerste helft. En opnieuw David van As. De doelman van de Ieren brengt redding. Vlak voor rust voor het eerste Ier in de aanval via O'Connor. Behendige speler aan de rechterkant. Komt de cirkel in. Nou, play on. Via short gaat de bal de cirkel weer uit. Van As op Kranstoube. De andere van As terug naar Kranstoube. 3-0. Nee. Mooie counter van HGC en Kranstouber had hier eigenlijk voor de 3-0 moeten zorgen. Tweede helft, Kranstouber. Short. Weer short. Oh, en dit is een hele mooie. Opwippertje van Molman. En de 3-0 voor HGC. Fraai afgemaakt. 3-0, wedstrijd gespeeld. En Pembroke gaat op zoek naar de eretreffer. En hier krijgen ze een strafcorner. Overtreding van Benschop. Komt die strafcorner, een variant en dan is het zomaar 3-1. Een mooie variant. De goal is van Panther. Stijf in de kruising. 3-1. Wordt het dan nog spannend? Want daar komen de Ieren weer. En ze krijgen weer een strafcorner. Omdat Wijkstra de bal opzettelijk over de achterlijn speelt. Protest van Short haalt niets uit. Oké. Strafcorner. Oeh, daar komt HGC goed weg. Elliot is net te laat om die bal het laatste zetje te geven. Brasem. Van As met de beslissing. Ja, in twee keer dan. David van As. Zijn eerste poging wordt nog gestopt. Ja, het maakt niet uit hoe die erin gaat. Hij gaat erin. 4-1. Weer een strafcorner voor de Ieren. De bal gaat omhoog in de cirkel. Protest bij HGC. Nog discussie bij de scheidsrechter. Mark, do you hear me? Yes, I hear you. Can you check if the ball was dangerous outside the circle, as the defender says, or inside? De video scheidsrechter gaat kijken. Gregory. Yes. The decision stands. The ball was dangerous when it was inside the circle. Okay, thank you very much. It was dangerous inside the circle. Okay. Duidelijk, strafcorner voor de Ieren. Panther. In twee keer dan op de paal. En dan gaat hij er alsnog in, via Wilson. Hij zorgt voor de 4-2 eindstand. HGC doet wat ze moeten doen. Ze winnen van de mindere goden. Ja, dat is zo, maar daarin moet je wel, wat je zegt, de verplichtende moet je wel waarmaken. En dat hebben we gedaan, ook al was het niet het beste hockey. Maar de doelstelling is gehaald, we wilden eerst in de pool worden, we zijn door. En ja, het is misschien een beetje verplicht nummer, maar je komt wel een beetje zo in het toernooi, dus dat is prima. Verplichte nummertje of niet, HGC dus door, u hoort het Timo Kraunstarber al zeggen. Dan gaan we naar hockey op het ijs. Sinds dit seizoen hebben we twee ploegen uit de regio die meedoen op het allerhoogste niveau. Hijs de Heek, die ploeg die kenden we al, maar nieuw is de Zoetermeer Panthers. En afgelopen vrijdag speelden ze in het bekertoernooi tegen elkaar. En dat was trouwens niet de eerste keer deze week. Afgelopen woensdag speelden beide teams ook al tegen elkaar. En toen werd het een monsteroverwinning voor Hijs de Heek. 9-2 maar liefst.
En dus zullen de mannen in het wit uit Zoetermeer er alles aan willen doen. Om Heijs nu in ieder geval het iets moeilijker te maken. De eerste aanval is in ieder geval van de Hagenaars. En Kasper Zwart met het goede optreden. De keeper in de goal van de Zoetermeer Panthers. Afgelopen woensdag was hij er niet bij. En nu verricht hij dus meteen zijn eerste redding. Eerste periode waarin Heijs sterker is. Ja, zit hij erin of niet? De scheidsrechters beslissen van niet. Bourgogne was het. Onderkant lat, puk eruit, blijft 0-0. Met weer een aanval van de Hagenaars. Over de linkerkant en weer Zwart op de goede plek. Keetje de Canadees komt niet tot scoren. Blijft het op 0-0. Tweede periode dan. Als de Hagenaars en de Zoetermeerders op het ijs gaan. Het is toch mooi hoor, dit soort wedstrijden. Dit soort derbies. Tussen Zoetermeer en Den Haag. Zwart met de redding en Demmelinne. Na 14 seconden in de tweede periode. Is het Tony Demmelinne die de bal breekt. 1-0 voor Heijs de Heek. Ja, er is wat vrijheid. 1-0 dus voor de Hagenaars. Met opnieuw de aanval voor Heijs de Heek. En weer Zwart die op de goede plek ligt. Het hoofdschudden bij Mark Vissers, de headcoach van Zoetermeer. Hij ziet dat zijn ploeg het moeilijk heeft. Maar hier een goede interceptie en ruimte. En Knoetsen in de goal van Heijs de Heek. Aardige redding. Houdt zijn doel schoon. Maar de aanval van Zoetermeer is nog niet over. Bal in het zijnet. En dan is het gevaar geweken. Eigenlijk de eerste echte tegenstoot van de ploeg uit Zoetermeer. Dat hier mag gaan werken aan powerplay en dat goed uitbuit. Het is Andrew Chambry. Na de assist van Mark Lefebvre en Terry Harrison. Een goal uit het boekje. En de stand weer gelijk. En het lijkt er wel op alsof Zoetermeer een beetje moed put uit die tegengoal. Dan slordig puckverlies. Kan hij eens profiteren? Puck naast de goal. Maar nog in het aanvalsvak. Dus het gevaar blijft. Van dichtbij, kijk. TJ, kijk. Hij doet het goed. En vlak voor het verstrijken van de tweede periode opnieuw de voorsprong voor Heijs de Heek. 2-1 de stand dus. Derde en laatste periode. Kan Zoetermeer nog terugkomen? Dit is in ieder geval gevaarlijk. De redding van Knoetsen. En Heijs de Heek ontsnapt. Blijft 2-1. Powerplay situatie, met andere woorden, man meer voor Heijs de Heek. Heijs dat in de wedstrijd veel kansen nodig heeft om te scoren. Kunnen ze het nu wel? Oh, dit is mooi. Het is een fantastisch doelpunt. Matt Korthuis is de maker van de 3-1. Ja, het ziet er keurig uit. In samenwerking met Tony Demmelinne. 3-1 de voorsprong, dan moet Zoetermeer wat, haalt keeper Zwart van het ijs. Wil forceren. Een extra veldspeler dus. Met het risico, want de keeper is er niet. En wat gebeurt er dan? Miserec vanuit het eigen verdedigingsvak. En dan is de wedstrijd definitief beslist. 4-1. Zoetermeer gokt en verliest. En Miserec, ja, die doet het toch knap hoor. Hij speelde afgelopen woensdag zijn 150ste voor Heijs de Heek. Nu zijn 151ste en maakt de 4-1.
Knutsen was dan nog met de redding als het publiek aan het aftellen is. En die zien dat Heijs de Heek opnieuw wint van Zoetermeer na een toch wat moeilijke wedstrijd. Ja, heel lastig. Het is lang één goal verschil geweest. Het is toch moeilijker spelen dan we dachten, denk ik. Maar uiteindelijk speelden we nog wel goed in de tweede periode. De eerste periode waren we nog niet zo heel scherp. En daarna hebben we het gewoon veilig gesteld om verdedigend op te stellen en daardoor te winnen. Moeilijk is het voor jullie, lijkt het, deze wedstrijd in ieder geval om te scoren. Want jullie hebben kansen zat gehad. Daar heb je gelijk in. Daar kan ik niet veel op zeggen. Ja, de ene wedstrijd loopt het als een trein en gaat elk schot erin. En de andere wedstrijd wat moeilijker. Maar ja, dat zijn wel dingen die we nog verder in het seizoen kunnen uitbreiden. We zijn ook pas net begonnen. Maar ja, de beker komt gelijk. We hebben gelijk een belangrijke competitie eigenlijk. Ja, dat we niet scherp zijn, dat zie je af en toe. Maar dat komt wel goed. Komt allemaal goed met Heijs de Heek. Zoetermeer Panthers die kwamen trouwens gisteren weer in actie. Toen een uitwedstrijd tegen koploper Tilburg, een thuiswedstrijd moet ik zeggen, werd gespeeld in Zoetermeer. Tilburg won in de extra tijd, na verlenging dus met 3-2. En Heijs de Heek speelt vanavond uit tegen Nijmegen. Voor het laatste sportnieuws kijk je op westonline.nl/sport. Daar staan ook alle wedstrijden, interviews en reportages. westonline.nl/sport. En tot zover weer deze uitzending van TV West Sport. Aanstaande vrijdag is er weer een uitzending. Ongetwijfeld een vrolijke uitzending van vak W, de ADO Praatshow. Voor nu nog een hele mooie, prettige avond. Dag.